Dit is een videoproductie van de lokale omroep Mil. Nou, dan wil ik nu eigenlijk graag het woord geven aan onze voorzitter en dan gaan we beginnen en wachten op bezoek. Dankjewel, Rien. Goedemorgen. Het is een beetje een andere locatie als dat we gewend zijn, maar het moest nou eenmaal zo. Maar zoals het er nou uitziet, zijn we er op vooruit gegaan. Dus niet terugrijden, maar alle mensen die zeggen toch, het is overzichtelijker, het is makkelijker. We hoeven niet zo op de vloer te letten, want we hebben ooit meegemaakt dat we dus in de sporthal plak hadden gebruikt en dan moesten we nog 3 dagen werken om de plak eraf te krijgen. Maar dat was dus niet de bedoeling. Ik hoop dat de mensen toch, omdat het nou bij Fitland is, het is een andere binnenkomen. We hebben dus meer parkeergelegenheden, dat de mensen toch de weg hebben gevonden om binnen te komen. Mochten er dan verbeteringen op zijn, laat het ons dan weten. Dan kunnen wij er al volgend jaar, als we niet in het verlies gaan, het volgend jaar op terugkomen, dat we dus dat beter kunnen organiseren. Mensen, ik wens jullie een prettige middag en een mooie show. Bijenwas. We hebben blokjes bijenwas, die smelten we op het strijkboutje. En dan hebben we speciaal glad karton, dat we erop strijken. Dan kun je allemaal verschillende figuren mee maken, maar je kunt het ook zo sturen om er zelf een landschapje van te kunnen maken. En zo kun je zelf kaarten maken, schilderijen, op linnen doeken kun je schilderen, op piepschuim, hout, eigenlijk op alle soorten materialen. Dus voor iedereen is het eigenlijk leuk om te doen, vanaf een jaar of 8, omdat het heet is en de kinderen weten dat ze daarmee op moeten letten, tot over de 100. Hele leuke hobby voor iedereen. Is het nou moeilijk om te maken? Je moet er feeling voor hebben. En je, door het lang doen, leerde dat. Het wordt allemaal van de Formo gemaakt. En de huisjes, dat is van de Premier. Dat is lichtgewicht en dat is allebei zelfdreugend. En de poppen, die maakt u van? Formo. Ja, helemaal. En de kleding. Alles doe ik bij elke pop nieuw, want ik heb geen patronen. Ik leg een al stukje papier en een krant op een pop en dan begin ik te knippen en dan kom ik tot op de centimeter. Maar dat is ervaring, wat. Ja. Ja. En vorig jaar, even zeggen, vorig jaar zie ik nog naar Canada geweest voor de 8e keer om door les te geven. Ja. Veel en heel breed. Maar het liefste doen wij naar de mensen benaderen, hè? Actief willen zijn in eigenlijk in heel veel dingen. Wat zou ik zeggen? Hoe moet ik het zeggen?
Ja, we proberen ook de mensen een beetje uit hun isolement te halen. Dat ze niet zo eenzaam zijn. We organiseren middagen dat ze kunnen komen. Dat we, ja, zomerfeest bijvoorbeeld. Zomerfeest. Hè? Hangt het er met de benen uit. Hè? Die hele grote wachtlijst, dat was heel jammer. Dus we gaan kijken de volgende keer hoe we dat weer op gaan lossen. We hadden het net over misschien een busreisje of een gewone tripje. Bijvoorbeeld ergens pannenkoeken gaan eten met een groot aantal mensen. En dat ook misschien de dochter of zoon mee kan. Om dus zeker de minder valide mee te laten gaan. Heel belangrijk is, hè, want die kunnen er nou niet altijd bij zijn. Met een busreis of zo. En dan juist die mensen benaderen. Dus het is heel breed, dat is wat jullie dus doen. Heel breed, want we hebben ook voorlichtingsthema-avonden. Komende donderdag hebben we er eentje over inbraakbeveiliging. Heel actueel momenteel met de inbraakgolf. Dus we verwachten ook een hele grote opkomst. We hebben er een grote PR aan gedaan. Ja. Ja. Veel publiciteit aan gegeven. Ja, het is gewoon heel leuk, heel gezellig. Ja. En dan nog voor de... Voel me als een vis in de aard. Oké, dankjewel. Oké. We maken de cup eerst schoon. Ja. En de koffie die gebruiken we, die gaat de tuin in. Ja. En dan, als we ze schoon zijn, dan knippen we deur, denk ik. Dan knippen we die door. En dan maken we er een rondje van. Kan het mee nog eens En dan. Krullen we dit. Om naar binnen. Deze manier. Ja, ja, nou zie ik het. Ja. Hè? Is. Ik heb niet. Ja. En zo wordt die. Ja. En dan gaan we er een speld van maken. Ja. Beetje fietsenband erachter met een speldje. En dan een andere kleurcombinatie. Nou, je ziet eigenlijk toch niet of dat het op het lijntje of ernaast, hè? Nee, dat klopt. Maar, kijk, als je, je moet het gewoon rustig laten lopen. Want op het moment als een zaagje bot begint te worden, dan kun je ook die vorm niet maken. Dan moet je en in de hoekjes moet je hem dan even... Nou, kijk, dan draai je gewoon om. Als je ze zat oefent hebt, lukt dat. Ja, ja. Maar nee, maar die hoekjes, dat is geen probleem. Ja, ja, ja. Ik heb zoveel hoeken moeten ze houden. Dit is de afzijding. Nee. Nee, hij blaast het weg. Oh, ik heb er een zuigerboven gemaakt. Ja, maar dat kan ook. Maar dan zit er op een stofzuiger en dan maakt zo'n herrie. Ja, ik heb stofzuiger onder en de boven. Ik kan dat hier opzetten. Langzaam lopen, hè? Ik ga het niet doen, hè? Ik ga het niet doen, hè?
Nou, leuk dat jullie hier even bij ons komen kijken. Ik sta hier voor het Jeugdhobbycentrum. Wij gaan binnenkort beginnen, eind oktober, met onze reeks van middagen voor de kinderen van Meel en Sint Hubert en Langeboom en alles wat een beetje in de buurt is. De kinderen komen bij ons en kunnen dan knutselen. En niet zomaar wat knutselen. Wij zijn met een team wat ervaren is in houtbewerken. Ik ben zelf keramiste, dus bij mij kunnen ze kleien. Er wordt geschilderd, er wordt geknutseld, er wordt van alles gedaan. En wij zijn er heel enthousiast over. We beginnen nu voor het tweede jaar. Omdat er op de scholen nog maar heel weinig mogelijkheden zijn om te knutselen. Er is heel veel tijd voor rekenen en taal en alles wat erbij komt. Maar handvaardigheid wordt bijna niet meer gedaan. En zo willen wij in het gat springen wat is ontstaan. En proberen de kinderen van hun telefoons en van de televisie af te krijgen. Om ze lekker bezig te laten zijn met hun handen. Dat is onze opzet. En iedereen kan zich aanmelden via Sjors Creatief. Daar krijgen alle kinderen op school de boekjes van. En we kunnen per keer 50 kinderen gebruiken. Dus ik zou zeggen, wacht niet te lang met inschrijven. En kom gezellig bij ons. We heten je van harte welkom. Tot gauw. Die uit het kistje komen, die doe ik hier dan allemaal achtereen zo omleggen. Ja. En dan pak ik de ene staak, die steek ik hierin, dat kun je hier zien, hier is hierin gestoken. Ja. En daar vlecht ik dan dat beugeltje voor omheen. Keileuk. En dan kun je hem zo in een boom hangen of aan een dak gooien of iets, en een mezenbolletje erin. En hoe lang doe je dat? Dat is iets van een kwartiertje. Kwartier? Ja. Hier, laat het nog 20 minuten zijn, maar dan is het verloop. Ja. Maar dat doen wij hoofdzakelijk met kinderen. Net op over 2 weken. Bij workshops en zo? Ja, of workshop. Maar net over 2 weken zit ik in de herfstvakantie op het slot Loevestein. En daar hebben ze het grote riddertoernooi. En dat is helemaal toegespitst op van alle activiteiten voor kinderen. En die mogen dan allemaal zo'n ding krijgen.